26 mei 1998, India. In de afgelegen gebieden van India is medische hulp moeilijk te krijgen. Doodzieke patiënten hebben hier geen mogelijkheid om een dokter te bezoeken. Dr.Laji brengt hier verandering in. Samen met Dr.Laji zijn we op zoek naar het kleine dorpje Jibbi. Daar, ergens hoog in de bergen, is weer een spreekuur. We passeren onderweg een klein stadje. Toeteren is hier heel gewoon, want iedereen leeft hier op straat. De weg is steil en de auto heeft niet veel vermogen. Daarom houden we de vaart erin. Anders komen we niet omhoog. We zien de houten huisjes en winkeltjes langs de weg. De mensen met hun kleurige kleding. We ruiken de geur van specerijen. Er is hier maar plek voor 1 auto tegelijk. Gelukkig konden we verder. Dat is our clinic. Het laatste stuk moeten we lopen, want de weg houdt hier op. Midden in een stuk ongerepte natuur. Maar een echt pad is er nauwelijks. We glibberen gevaarlijk. Zang, het dorpshoofd, staat al op de uitkijk. Een simpel houten bruggetje brengt ons over de voortrazende bergrivier die met een donderend geluid naar beneden stroomt. Buiten wachten de patiënten. De meesten hebben uren gelopen om hier op het spreekuur te komen. Hele families zitten al uren op de veranda. We zien lieve kinderkopjes, maar ook oude vrouwen met kleurige doeken en door het leven getekende mannen. Voor hen is Dr.Laji gekomen. Okay, this is our clinic and we have come to Jibbi and there are lots of patients who come here to see us. And this is the pharmacy where they come to collect the medicines. And this is the registration where they register themselves, and from here we enter into the consulting room. And we come here, and this is the waiting area where the patients wait before they come to the doctor. And this is the inside of the pharmacy where the medicines are kept. And from here the patients receives the medicine and they go to their homes from here. And then we come to the X-ray room, and Babita is our X-ray technician. She has been taught how to take X-rays and she is trying to take X-ray of this little girl. We come to the consulting room. This is where we see patients. This is my colleague Dr. Andrew and medical student Matthias. He's from Sweden, and we see patients here. Our ultrasound, which was donated by Matador in 1992, and this is where I sit here. I see the patients here. En dan moet er gewerkt worden. De patiënten hebben al zo lang moeten wachten. We zien dan ook dat dit echoapparaat, dat Matador dankzij u mocht geven, heel goed van pas komt. This is a 45-year-old man who came from the nearby village here, and he has come with pain on his abdomen. And when we examined him, we found that he got this big growth, which is coming from his kidney, left kidney, and we think it is a tumor of the kidney. And when I examined him with ultrasound, I feel that this is a kidney tumor which can be operated. And I hope that he comes to the Manali hospital for surgery. Being a poor patient, he is scared about the money that is involved. And we think that we can give him a free treatment if he comes to the hospital. There are many patients like this who are too poor to come. Yes. दर्द दुखता है इधर
Juist voor die arme patiënten doet Dr.Laji dit werk. En het zijn ook juist die patiënten die zo massaal op zijn spreekuur komen. Terwijl we in de spreekkamer aan het filmen zijn, maken we kennis met Nouri Devi, een meisje van 14 jaar. De collega van Dr.Laji heeft al in de gaten dat er iets niet goed is met Nouri Devi. Hij luistert naar haar longen en besluit dat er röntgenfoto's moeten worden gemaakt. Babita, de assistente, is opgeleid om het kleine mobiele röntgenapparaat te bedienen. Het is allemaal heel eenvoudig, maar het werkt wel. Vooral bij het opsporen van longtuberculose zijn foto's onmisbaar. Tuberculose komt hier erg veel voor. En dan komt Dr.Laji vertellen dat het inderdaad helemaal mis is met Nouri Devi. This is Nouri Devi. She is about 14 years old, same as my daughter. And she has got tuberculosis. And we have just taken the X-ray, and which shows her left lung is totally being eaten by tuberculosis. And I just come to know that she lost her father very recently, and she doesn't have any money for treatment. And we hope that she will continue to come for treatment even if she has no money. That is our policy, that if patients cannot afford to pay for treatment, then we give them free treatment. And this girl, being a girl and who doesn't go to school because of her illness, it will be very difficult for her to continue with her life. She may not get married. The village people come to know she has tuberculosis. It will be difficult. We really feel there are many children like this who needs treatment, and this hospital will care for them. We reden langs de hangbrug in de buurt van Mandi. Onze gedachten nog vol met het droevige verhaal van Nouri Devi. Veel tijd om te peinzen hadden we niet. In no time zaten we alweer in een hele andere situatie. We gaan met spoed naar een man die van het balkon is gevallen. Zijn been is op een paar plaatsen gebroken. We moeten naar het dorpje Bala. Het lijkt alsof we door de Alpen lopen, maar we zijn hier wel in Noord-India. Hier ergens woont een man met het gebroken been. What's your head? This man fell down a year and a half ago from this house because this house has no balcony, and he broke his leg and he was operated in Shimla, and the plate they put in got infected. And because of the infection and the pain, his muscles is very weak. He has no power in his muscles, and because there is no power in the muscles, he is unable to walk. And if he comes to the hospital, we will be able to fix the knee, and he should be able to walk without the help of a crutch. For that, we encourage him to come to us, and we should be able to fix his leg. Is it important for him to... Yes, it is very important for him to have this leg, and he should be able to walk. Otherwise, he may not be able to earn his living at all. So we feel that we can fix it, and he will benefit from that. We gaan weer verder. We gaan naar Manali. We gaan naar het ziekenhuis van Dr.Laji. En dan opeens rijden we door de rommelige straten van het stadje Manali. Dit is de thuisbasis van Dr.Laji. We rijden dwars door het centrum. Hier zijn we op de binnenplaats van het ziekenhuis van Manali. Het ziekenhuis van Dr.Laji. Ook hier weer grote aantallen wachtende patiënten. Geen enkel moment van rust voor Dr.Laji. Opnieuw een overvolle wachtkamer waar de mensen rustig staan te wachten tot ze aan de beurt zijn. Maar Dr.Laji gaat eerst nog even naar een andere afdeling.
Boven ligt namelijk een spoedgeval. Er is een man binnengekomen met vreselijke buikpijnen. Het lijkt een acute blinde darmontsteking. Namaste, Ra. Acha. ठीक है ना आप? अच्छा. अच्छा. हाँ. This is Mulkaram. He has acute appendicitis, and he has come for surgery, and we are the only hospital here who can perform the surgery. And if we don't operate him, he will burst his appendix, and most probably he will die. So all the acute surgical problems, this hospital takes care of all their needs. And if we are not here, many patients will die. So we feel that this is one area where we serve the people of this valley. And you are going to operate him? We are going to operate him right now because he is quite sick, and we need to operate and take his appendix out, and he'll be all right. En daar gaat Mulkaram dan. Een verpleegster houdt het infuus vast. Familieleden helpen met dragen. De brancard bestaat uit 2 stokken met een stuk zeil. Zo wordt Mulkaram naar de operatiekamer gebracht. Straks zal hij worden geopereerd door Dr.Laji. Intussen zien we buiten op het ziekenhuisterrein een aardig tafereeltje. Met de besneeuwde berg op de achtergrond worden hier de ziekenhuislakens na het wassen gedroogd. Infuusflessen worden na gebruik netjes afgewassen en in de zon gedroogd. In Manali hebben ze nog niet zo'n wegwerpcultuur als bij ons. De flessen worden opnieuw gesteriliseerd en kunnen nog een keer worden gebruikt. Wij vonden dat eigenlijk lang zo'n gek nog niet. Dat geldt ook voor operatiehandschoenen. Paniek op de eerste hulp. Een oude vrouw met erg veel pijn. Ik ga dood, roept ze steeds. कब से बीमार है? She had just come with an acute abdominal pain. She's very sick. We need to see what is wrong with her. 4 minutes देना. 1 minute. हाथ मत हिलाना. She has heart failure, and that has caused the swelling of the liver, and that is why she is having so much pain. And her legs are swollen up because of the edema, and we need to treat her now. I think she should be better, but if we don't treat her, most probably she will not live. I think we'll be able to help her at this stage. Stil maar, moedertje, zegt Dr.Laji. Nee, she say I'm dying. Aan de overkant lopen we door een smal gangetje de operatiekamer binnen. Samen met een assistent doet Dr.Laji daar zelf alle soorten van operaties. Verder is er niemand in Manali en wijde omgeving die kan opereren. Nu zijn ze druk bezig met de blinde darmoperatie van Mulkaram. I was wondering, Laji, how you do this when it is wintertime. It must be very difficult. Yes, winter we don't have any heating, so it's very cold. Patients are cold, theatre is cold, we are cold. In a way, it's a blessing because of the cold we don't have any infection, and the cold weather patients also don't bleed much, so it's good for us. But it is difficult. The place is very cold. The room is about -4 degrees, and we just operate without any heating. This it's almost finished.
We gaan de bergen in. Daar ligt nog altijd sneeuw. Maar ook daar wonen patiënten van Dr.Laji. We passeren een klein houten bruggetje in een wit en verlaten landschap. We gaan naar een kliniekje hoog in de bergen, naar Solang Nala. Je kunt hier nu alleen nog maar te voet. We moeten klimmen. En ook hier staan ze weer te wachten, de patiënten van Dr.Laji. Solang Nala, a village 10 kilometers away from Manali, and the path is very muddy because recently we had the snow and it's just beginning to melt. And people have been living in this village for last many years, and nothing much has changed in this part of the village. The houses are made of wood and stone, and the downstairs is meant for cattle, and they store the grass and wood downstairs here, and upstairs is the where they have the living room and kitchen. And most of the people are poor, and because there is not much ventilation in the house, tuberculosis is very common in this village. And we come here for health education, to teach children about preventive medical care, and we also train people from this village to come and learn something so that they can help their own community. Op een paar duizend meter hoogte, op de veranda, houdt Dr.Laji zijn spreekuur. Vooral de kleine kinderen hebben zijn aandacht. Steek je tong maar eens uit. Om de hoek, op diezelfde veranda, krijgt de dorpsjeugd gezondheidsles. Maar dat niet alleen. Er is ook het ritueel van de vitaminedruppeltjes. Alle kinderen hebben hier een schreeuwend vitaminegebrek. Met regelmaat wat druppeltjes doet al heel snel wonderen. Mondje open, even slikken en klaar is Kees. Nou ja, lekker is anders. We gaan weer verder in de uitgestrekte praktijk van Dr.Laji. Wat bezielt deze Indiase dokter toch? It is a burden, at the same time it is not a burden. It is something that I have chosen to take it upon myself. So I have no complaints. There are times I feel very frustrated. There are times I want to run away. There are times I wish somebody will take on this responsibility, and I would like to become something else. But the inner conviction is so great, I cannot ignore it. I cannot run away from my personal love for Christ and my own experience of God. I just cannot put it aside. So that gives me the strength to go on and cope with all the day-to-day problems and decision-making times and crisis. I think He gives me the strength, and I'm very happy that I can be this. And I think I am a very happy person in Manali in spite of all the responsibility. Terug in het ziekenhuis is er weinig rust voor Dr.Laji. Opnieuw zijn er patiënten die geopereerd moeten worden. Hier wordt de patiënt na de operatie weer opgehaald door de familie. Opgelucht dat alles weer is goed gegaan.
Toch zijn het niet altijd succesverhalen die Dr.Laji ons kan vertellen. Hier neemt hij ons mee naar een doodziek jongetje. This child came to us in a very critical condition. The child has got severe swelling of the abdomen from the liver damage, and they came from about 200 kilometers from Manali. A very poor condition and malnourished child, and we are not able to do much for this child because the child has come too late and the liver is damaged, and this child may not live long. We are trying to relieve the child's distress by removing the fluid from his abdomen so that he can travel back home. We see many children like that who come very late to us for treatment. And one of our objectives in the village health is to detect problems early so that children don't reach this stage of sickness. Why is it important that he can go home? One of the reasons the journey is too long, and people here do not like to carry dead bodies in the car. So they want to reach home before the child dies. Otherwise, financially it becomes a major problem. So the father wants to take the child home so that he can reach before he dies. And it's very sad. We feel that God alone can intervene in this kind of situation, and God can only comfort these families. Mevrouw heeft na een operatie dringend bloed nodig. Dr.Laji geeft haar zijn eigen bloed, want een bloedbank is er niet. Maar er is nog veel meer nodig. Yes, we need some diagnostic equipment for the hospital, particularly for problems that we have no other way to make a diagnosis. So your help is very much needed for us to buy these equipments and to realize our dream. I am not ashamed to dream for the people of this valley because they themselves are not dreaming for themselves. So I think God has called us as a team to dream and to plan and to do our best for these people. And your contribution will help us to make our dream come true. De droom van Dr.Laji is werkelijkheid geworden. U gaf meer dan €246.000. Hiervan kon Dr.Laji de medische apparatuur kopen die hij zo hard nodig had. Nu, 6 jaar later, heeft Dr.Laji weer grootse plannen. Het ziekenhuis is in omvang toegenomen en dat betekent dat er meer personeel nodig is. Om goed gekwalificeerde staf aan te kunnen trekken die geen hoog salaris vraagt, heeft het ziekenhuis altijd voor huisvesting van haar staf gezorgd. Dr.Laji wil daarom een onderkomen laten bouwen voor het nieuwe personeel. Helpt u mee de bouw van het huis te realiseren? Maak een gift over op Giro 300 van EOMET in Hilversum onder vermelding van Kliniek India.